De nijbouw van de sporthal in Dokkum is officieel uiteenzet. Wethouder Pietje de Graaf schepte voor deze gelegenheid beton in de laatste peel die de groen ingaan is. En ook in de bouw echt los. In Dongerendiel is jarenlang discussiëren over nijbouw of renovatie van de sporthal. Maar uiteindelijk is dochs voor nijbouw kiezen omdat het goedkoper en beter is. Boven dat zijn sportfaciliteiten op deze wijze centreren op één plak. Ja, dit is een mooi moment voor mij, want toen ik direct begon als wethouder, toen hingen we dus de eerste discussies al van hoe werd aan het sporthal wezen moest. Nou, en de riet is al van ja, laat het trimmen en laat we daar maar opknappen. En persoonlijk dacht ik van ja, dat is een meeste kans voor Dokkum. Later is er weer op dat besluitbureau kwam. Toen zeiden ze van nou, we zoeken toch de mogelijkheden. Daar ben ik heel wees, maar ik ben heel gerust dat ik nou dus die laatste peel even volste water mocht met beton. De nijbouw kost het €4,5 miljoen. Als alles goed gaat, kan in januari 2018 sporten worden in de nieuwe hal. Dat hebben we wel afgepraat dat in januari 2018 dat de kleerwijze zal. En dus daar hebben we ze vanzelf weg komen. Maar we hebben groot vertrouwen in Dixie Drijsma dat ze dat ook wel redden.